Dit is misschien een beetje tricky. Boef of Lil Kleine? Boef. Nou, die was makkelijk voor je. Ja, bang, bang. Nou, niet om, Lil Kleine vind ik ook keihard. Alleen ik denk dat Boef dan toch net ietsjes meer in mijn straatje valt. Met de huidige muziek, zeg maar, die maakt. Ja, man. Oké, bier of sterke drank? Sterke drank. Hennessy, baby. Ja? Ga je het lekkerst op Hennessy? Alleen Hennessy, man. Ik drink geen andere drank. Nee? Ik drink wel eens... Ik heb laatst met Kleine de champagne gedronken. Met Kleine. Als je met Kleine aan de champagne gaat, dan ben je klaar. Nou, viel wel mee. Het was gewoon een rustige avond. Ja? Maar daarvoor zat ik aan de Hennessy, ja. Lekker. Ja, oké, laatste. Martin Garrix of Hardwell? Martin Garrix, man. Ja? Ja. Toch vanwege dat hij jong gast is en... Nee, ik weet niet, man. Het is ook misschien omdat ik sinds ik zelf muziek maak meer in de scene ben... en dan maar ook met heel veel andere muziekstijlen bezig ga. Gewoon, ik wil weten hoe het werkt. En ik heb een vriend die heel erg grote fan van Hardwell is, maar zelf... toen ik naar Martin Garrix ging luisteren, vond ik dat gewoon lauwer.